welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag vrijdag en vandaag is de dag aangebroken dat ik mijn haar kan wassen. Want ik ga straks mijn haar verven in het roze. Maar goed, ik ga eerst even een dagcreme opsmeren en dan ga ik Sander ophalen met de auto. En daarna ga ik mijn haar verven. Er is alleen één ding gebeurd, zojuist. Mijn statief, dit dopje, dit dingetje wat erin zit, zit vast in mijn camera. Hij is afgebroken. Ik wou hem aandraaien en opeens breekt hij af. En dat is logisch, want dit ding is van AliExpress. Dus ik raad het je absoluut niet aan. En nu kan ik wel janken. Nee, dit is echt kut. Want ik krijg dat ding niet uit de onderkant van de camera. En dat betekent dus dat er nooit meer iets in een statief kan. Dus ik ga straks even prutsen met Sander. Om te kijken of ik dat eruit krijg. En zo niet, dan moet ik het denk ik eruit laten halen door iemand die dat kan. Dat is balen. Dat is niet fijn. Maar goed, eigen schuld. Eigenlijk ook niet eigen schuld, want dat hoort niet te kunnen. Maar goed, niks aan te doen. Het is gebeurd. Ik ga even mijn dagcreme opdoen en dan ga ik Sander ophalen. Oh, en ik kan niet wachten om mijn ASOS pakketje te unboxen. Want daar ga ik een aparte video voor maken, dus dat komt er nog aan. Ik ben trouwens ook mega blij met dit hoekje. Ik weet niet waarom, maar ik vind het gewoon zo schattig. Het is wel een beetje een troepje. Maar goed, en dan dus mijn room spray, die echt rete lekker is. Ik ben helemaal verslaafd hieraan. Pampasgas van de Xenos. En dan dus mijn nieuwe plantjes van Action. Die had ik in mijn vorige vlog laten zien. Ja, ik vind het echt helemaal leuk. Ik heb Sander opgehaald. En we gaan nu mijn haar before laten zien. Ik moet sowieso naar de kapper, want ik heb heel veel uitgroei. En het is gewoon niet meer zo blond en assig. Ook al was ik het wel, maar goed, dat is gewoon altijd zo. Dus nu gaan we de achterkant van mijn haar laten zien en dan ga ik het zo verven. Spannend, hè? Vind je dat mooi? Roze? Ja? Oké. Okay. Ik heb het eigenlijk ook niet gekant nu, maar ja. Dat is before. En ik heb het ook niet gekant nu, maar hè? Before. Zo, ik sta in de badkamer en het is tijd om mijn haar te doen. Oh my god, waar ga ik aan beginnen? Ik heb heel snel gedoucht. Eigenlijk nog niet. Ik heb me nat gemaakt, want mijn haar moest nat. Dus ik heb de badjas aan. Dus ik vond het tijd om mijn haar roze te maken. Daarvoor gebruik ik niet echte verf, maar gewoon een spoeling die na 10 wasbeurten eruit gaat. Dus ik hoop dat het wel een beetje mooi uit komt te zien. Anders dan ben ik een beetje fucked. Maar deze Indola Pigmented Conditioner, maar het is eigenlijk gewoon een spoeling, want hij is best wel heftig, heb ik gelezen. Dus dit is hem. En het is pastelroze en dat vind ik eigenlijk heel schattig. Het is de kleur Willow en dat is dus een color blaster, geen idee. Ik heb even heel veel opgezocht van, nou ja, hoe lang moet het intrekken, op droog, nat haar, geen idee. Kon ik allemaal niet vinden. Ik kreeg het zo geleverd. En op internet kon ik ook bijna nergens vinden. Op een gegeven moment heb ik uiteindelijk een artikel gevonden. En daarin staat dat je het 1 minuut moet laten intrekken als je het voor de eerste keer doet. En als je het gewoon wil bijhouden, 3 tot 5 minuten. Nou, ik heb dus blond haar. Dus ik ga het natuurlijk 1 minuut doen. En als ik daarna denk, nou dit mag wel donkerder, doe ik het gewoon nog langer erin. Maar goed, je moet dus op handdoek droog haar dat inbrengen. Ik heb ook voor de zekerheid handschoentjes, omdat ik niet weet of het gaat afgeven. En dan laat ik het 1 minuut intrekken en dan was ik het eruit. En dan heb ik als het goed is pastelroze haar. Oké. Ik dacht het is tijd voor iets anders. We zijn nu toch allemaal thuis. Ik hoef toch niet echt de deur uit. Dus we kunnen het maar net zo goed gewoon gaan proberen. Ik ben heel erg benieuwd. Dus ik ga mijn handdoek eruit halen. Nou, dit is mijn haar als het nat is. Je kan op zich wel een beetje het blonde zien. Hierboven heb ik best donker. En nou lijkt het me goed om het gewoon even uit te kammen. Ook al is dat heel slecht voor je haar, met nat haar. Maar goed, het is wel even nodig. En dan gewoon een scheiding te maken. En daarna doe ik het spul erin. En dan mag je het gewoon wassen en uitwassen met shampoo en conditioner. Dus dat ga ik doen. Zo. En ik ga denk ik toch even een handdoekje zo omdoen. Want als deze badjas vies wordt. Het is niet mijn badjas. Ik heb even snel die van mijn moeder aangedaan. Mijn ligt in mijn kamer. Dat is natuurlijk niet top. Oké, het is tijd. Oh mijn god, ik schijt hem wel een beetje in mijn broek eigenlijk. Ik denk dat ik hier zoveel spijt van ga krijgen. Ik hoop nou ook echt niet dat het te roze wordt. Ik hoop gewoon pastel. En dan gewoon een beetje hier zo.
ik wil echt niet roze, roze haar. Oh mijn god, hoe kan je dat aan doen? Kijk nou hoe roze dit is. Stress. Okay. Het is echt heel erg roze. Naar de ramen. Volgens mij heb ik hier rete veel van nodig. Het ruikt echt heel lekker. Ik ga het gewoon zonder handschoentjes doen. Ik neem aan dat het geen slecht probleem is. Maar oké. Ik neem aan dat het niet afgeeft. Want het is niet echt verf. Maar goed. Ik moet zeggen dat je het niet echt goed ziet. Dat vind ik eigenlijk ook wel weer top. Want dan zal het wel pastel worden. Kijk. Ik heb geen idee. Ik smeer er echt rete veel in. Eigenlijk ook hier ook niet te veel. Want dan, ja, het is wel conditioner. Dan wordt je haar toch vet zacht. Maar ja, hè. Nog meer. Volgens mij heb ik heel die pomp nodig, joh. Ik heb even iets meer de hele tijd gepakt. En volgens mij gaat dat beter. Ik merk wel dat mijn handen iets rozer zijn. Dat is op zich een goed teken. Maar ik heb namelijk het gevoel dat je het niet echt ziet. Ja, eigenlijk ook weer wel. Dus nou ja, het zal wel. Want ik smeer er echt rete veel in. Echt niet te doen. En ik blijf gewoon nog meer insmeren. Dat ik het wel echt zichtbaar wil. Zeg niet normaal veel ik er iets meer hoor. Als mijn haar nu niet zacht is. Je kunt het wel zien. Het is echt roze. Dat vind ik leuk. Dan nog even deze kant. Oké, mijn handen zijn wel een beetje roze geworden. En het zit er nu ook wel echt in. Oh, die handdoek. Nou ja. Dus ja, er zit wel echt genoeg in. Ik heb er rete veel in gedaan. Ik ga nu... Ook al zit het er waarschijnlijk al een minuut in. Een minuut timer doen. Want ik ben al bijna een minuut bezig geweest denk ik per kant om het erin te krijgen. Ik heb echt heel veel pompjes in gedaan. Dat ik het niet echt zag. Maar nu zie ik wel roze strepen. Dus ik denk dat dat wel goed is. Nou, als die afgaat ga ik douchen. Mijn haar afspoelen. Mezelf even douchen. En dan ga ik het droog feunen. En dan zien we zo het eindresultaat. Ik hoop dat het een beetje cute is. Anders is het wel leuk voor een festival, vind ik. Dat je gewoon een beetje pastel, rozig haar hebt. Misschien had ik het eigenlijk ook hier niet moeten doen. Maar alleen een beetje hier. Maar goed, hè, we zien het wel. Maar goed, we hebben natuurlijk geen festivals. Dus we gaan het gewoon proberen voor volgend jaar. Even testen. Ja, ik ben benieuwd. Als mijn haar maar niet zo roze is als mijn hoesje straks. Oké, tijd om te douchen en jullie zien zo... Mijn eindresultaat. Oké, ik heb mijn haar gewassen en ik zag tijdens het douchen al gelijk een roze gloed. Ik weet niet of je het zo in dit licht ziet. Dus ik ga het straks sowieso droog veunen en in ander licht kijken. Maar het is niet heel roze volgens mij. Dus ik twijfel of ik nou er meer in ga gooien. Of dat het... Zo wel goed is dat ik het droog ga feunen. Ik feun het gewoon droog en dan zien we wel weer verder. Ik gebruik even mijn producten. Deze olie. Dat doe ik altijd in mijn haar met feunen. Tijd voor de waarheid. Ik ga het feunen. Oké, in de punten zie je het wel echt heel erg goed. Hierboven, hier zo, niet. Maar op zich vind ik dat ook wel weer mooi. Dat je dan de punten wel pastelroze hebt. Goed, ik zit hier in goed daglicht. Maar zoals je eigenlijk wel kan zien, het heeft zeker een roze baas. Het is dan zo'n beetje pluizig. Maar het is niet
overdreven roze. Ik had wel iets meer verwacht eigenlijk. En het is ook vooral vanaf hier. Maar aan de andere kant... Ja, ik weet niet zo goed wat ik hiervan vind. Het is inderdaad wel leuk voor een festival of zo. Maar goed, het is niet extreem. Het is wel echt pastelroze. En in een bepaald licht zie je het wel. Ik kijk trouwens even in het schermpje, omdat ik zelf ook wel een beetje benieuwd ben. Dus ja, of ik het geslaagd vind, weet ik niet zo goed. Misschien wel. Maar ik weet het niet zo goed. Een beetje mixed feelings. Ik had eigenlijk ook wel iets meer verwacht. Echt wat... Ik weet niet, gewoon iets meer of zo. Maar aan de andere kant... Is het ook wel weer prima zo. Beetje een roze waasje. Ja, ik heb me nu ook niet opgemaakt. Zo. Ik denk als je een beetje fliek bent dat het best wel grappig is. Ik had wel filmpjes misschien voor mensen die waar bij hun allemaal wel heftiger uitzag. Maar goed, bij mij niet. Reviews trouwens. Maar ik heb echt reet veel ingedaan. Ik heb het ook heel lang laten intrekken. Ik denk wel 5 minuten. Maar goed, dit is het dus geworden. Misschien als je het stel hebt dat het dan ook nog wel wat erger is. Ik zie er niet uit. Ik ben echt reetmoe. Maar ik heb een idee. Want ik wil mijn mobiel gaan verkopen. Want ik wil een nieuwe kopen. Maar dan wil ik hem eerst verkopen. Even kijken. Kijk naar hoeveel hoesjes dan. Ik heb echt zoveel hoesjes voor deze mobiel. Nou, die wil ik er dan gratis dus allemaal bij doen bij deze mobiel. En dit hoesje ook. Ik zal even snel laten zien. Doorzichtig. Deze in het zwart, heel erg mooi. Deze van Ideal of Sweden. Deze met sterretjes. Deze. Een klaphoesje. Deze is vies, die kan wel weg. Butfur Champagne. Deze. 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 Die is ook vies, die ga ik ook weggooien. Deze. Ja, en deze. Dat was hem volgens mij. Maar goed, ik wil dus de iPhone 11 en eigenlijk de 11 Pro. Maar die is wel heel erg duur. Maar ik ga dus nu mijn beschermlaagje eraf halen. Want hij is hier een beetje kapot. En dat is niet mooi voor de foto. Als ik het wil verkopen. En ik heb dus de iPhone 7 Plus. In het roze met wit. En hij is gewoon nog helemaal goed. Niet kapot of weet ik veel. Alles werkt nog. Dus ja, dat is wel chill. Maar ik ga nu... Oh mijn god, al die glasstukjes. Ja, doe dat boven de prullenbak. Slimme jongen! Ja, chill voor haar. Die krassie is wel. Ja, hè? In deze niet. Oh, grappig hoor. Wow, check dit. Ja. Wow, kijk dan. Dat ziet er grappig uit. Het is helemaal kapot gemaakt. Maar oké, die kan weg. En deze hoesjes gooi ik ook weg, want die zijn echt niet meer mooi. Maar goed, dan heb ik 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14 hoesjes. Inclusief dus de iPhone 7 Plus. Die nog helemaal goed en mooi is. Helemaal niet kapot. Alles werkt nog. En de achterkant is ook nog rete mooi. Ik ga hem wel even schoonmaken natuurlijk. Maar goed, die. Maar ik wil dus weer gewoon nieuw. Want ik heb hem nu denk ik 3,5 jaar bijna. En ik heb 128 gigabyte. Dus rete veel. En dan gewoon de 7 Plus. En deze hoesjes. Deze allemaal. Dus ja, die hoesjes die ga ik er dan gewoon gratis bijgeven. Ik zal anders even een linkje van de verkoop. Ik denk dat ik het op Marktplaats en op mijn Insta zet. Mocht die nog zijn. Ik denk wel als jullie dit zien. Ik denk niet dat het zo snel verkocht raakt. Dus ja, dat ga ik nu doen. Ik ga die foto's denk ik maken. En verder zitten wij gewoon lekker in een beetje filmpjes te kijken. En we gaan denk ik vanavond even naar de Mac. Toch Sam? Ja. Idee van Sander. Thanks God. Zo, dit is het allemaal. En dit is dus de mobiel. Hij is echt nog super mooi. Dus ik heb alles ook nog bij. Zo, en dan dit. Ik ga toch nog deze hoesje ook weg doen. Want ja, ze zijn gewoon wel verkleurd. En dat vind ik gewoon lelijk en vies.
zien er echt niet uit. Wij gaan het slechte weer betreden met de auto. Wat een treurig weer. Hoe moet je, links of rechts? Links. We gaan even pakken. Wow! Hoe kijkt die auto dan? Nou, Sam, doe eens normaal. Het is wel mijn auto, hè, gek? Links? Ja, gewoon een eigen. Maar goed, we gaan even. Je ziet het roze nu eigenlijk bijna niet. Maar wat wil ik zeggen? Oh ja, we gaan even een pakketje ophalen van ASOS. Dat is zijn bestelling. Die is toevallig ergens in de winkel afgeleverd. Dus die halen we even op. En dan gaan we gelijk kijken bij, voor een spelletje. Hè? Misschien dat we nog een leuk spelletje kunnen scoren. Want daarna zitten Intertoys. Dus dan gaan we dat misschien even kopen. Zo, wat een regen. En vanavond gaan we even Mac waarschijnlijk. En willen we ook nog een pubquiz thuis doen met z'n tweeën. Heb je bier thuis? Ja, met wijntje, biertje en aardbeien. Ga maar langs de Jumbo, speciaal biertje. Oké. En aardbeidjes met chocola. En dan gaan we, degene die wint, die moet het spelletje betalen. Dus dat is ons bedachte idee voor vandaag. Voor vanavond bij onze pubquiz ga ik lekker aardbeien maken. En hier heb ik van die stokjes. Want ik ben nu chocolade aan het smelten, open Marie. En dat is gewoon pure chocolade. Dus dan gaan we aardbei gedipt in chocolade maken. Oh, ik heb er nu al zoveel zin in. En vanavond hebben we gewoon lekker dunner besteld. En we willen nog als snack voor vanavond erbij nog dus dit. En dan nog misschien bij de Mac patatjes. Want we gaan gewoon even helemaal gezellig. Want we zijn alleen thuis. We gaan gewoon lekker gezellig pubquizje doen. Hij heeft speciaal bier en bier. En ik gewoon wijn. San is dat nu aan het halen. Ik kon het ook halen hoor, ik ben 18, maar ik ben dit aan het maken en hij ging dat even halen. Dus dat is top. En straks komt dus lekker het eten binnen. Oh, helemaal zin in. Ik heb trouwens de trui aan van, de vorige vlog heb ik dat verteld, waar die vandaan kwam. Heb ik bij Jura het Wardrobe besteld. De meisje die maakt het allemaal zelf en dit trui is nieuw. Dus dat. Oké, daar gaan we. Het is helemaal gesmolten. Ziet er echt zo lekker uit. Het ziet er ook als melkchocola uit, wat echt puur is. Want dat moet met puur. Maar goed, ik ben heel erg benieuwd. Oh my god, wat lekker. Oh, dit ziet er zo lekker uit. Ik ga dit nu in de koelkast zetten. En dan kunnen we dit vanavond lekker eten. En chocola is trouwens ook allemaal op. Lekker zeg. Oeh, wat lekker. Moet je even iets zachter. Hoezo stopt hij niet, Sam? Ja. Nou, het is gebeurd. Ik heb een nieuwe mobiel besteld. De iPhone 11 en ik twijfel heel erg, want ik wil eigenlijk ook wel de Pro, maar die is wel heel duur. Eigenlijk de Pro Max. Maar mijn nicht heeft die ook en op zich, ik heb gisteren bij de moeder van Marit vergeleken met mijne. En hij is echt wel groter, vooral het scherm. Dus eigenlijk vind ik dat wel prima. Dus ik heb de iPhone 11 besteld en welke en zo, dat komt morgen in de vlog. Dus dat ga ik morgen in de vlog laten zien, maar ik ben wel een beetje excited. Ik heb ook gelijk hoesjes besteld via AliExpress, want echt, als je dat gewoon op internet koopt, is het gewoon 50 euro of zo voor één hoesje. Dus ik heb er vier besteld voor 5 euro. Nou, dat is echt geen geld. Dus wij gaan nu lekker pubquiz doen. En dan ga ik morgen de mobiel unboxen in mijn nieuwe week, of nieuwe weekvlog, nieuwe dagvlog. Ik ben helemaal vergeten de vlog achter te sluiten, dus dat ga ik nu doen. Je ziet trouwens nu wel een rozige gloed. Ik weet niet of je het kan zien. Maar ik moet zeggen dat ik wel meer had verwacht. Dus, nou ja, goed. We gaan er nog mee spelen. Maar ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze vlog. En ik zie jullie tot de volgende vlog.